Het provinciaal recreatiedomein De Schorre is wereldberoemd vanwege Tomorrowland. Maar het huisvest nog een parel, Congrescentrum De Pitte. Het congrescentrum is gelegen in het midden van De Schorre. Dus eigenlijk een hele groene, rustige omgeving. Maar eigenlijk ook wel heel dynamisch en heel inspirerend. De Pitte ligt in het midden van de Vlaamse Ruit en is makkelijk bereikbaar via Antwerpen, Brussel, Gent, Leuven en Mechelen. Er is veel parkeerplaats en openbaar vervoer. De Schorre is gelegen in een oude kleiput en het congrescentrum is eigenlijk de oude machinehal. Dus die is omgebouwd in 2009. We hebben 7 zalen in het congrescentrum van verschillende capaciteit, met de grootste tot zelfs 120 personen. Het hele aanbod kadert in het zogenaamde MICE-concept. Dat is eigenlijk een afkorting voor meetings, incentives, congresses en events. Dat wil zeggen dat je dus inderdaad kan vergaderen hier, maar je kan hier ook een evenement organiseren, een activiteit. Je kan hier ook bijvoorbeeld een productpresentatie doen als incentive voor je klant. Maar je kan ook hele leuke teambuildingactiviteiten doen. Wat ons dan eigenlijk ook heel speciaal maakt, is het feit dat je hier alles kan doen wat je ook in Ardennen kan doen. Hiervoor werkt De Pitte samen met partners. We hebben bijvoorbeeld Intens. Zij hebben een klimparcours met Via Ferrata en een zipline. We hebben ook het Boxalino Circus. Dat is een vast circus waar je dus ook een receptie kan doen, maar waar je ook met je bedrijf naar een voorstelling kan komen kijken of een workshop kan doen. Verder hebben we ook heel veel sportclubs op het domein. Wij werken echt iets uit op maat. Dat is om jaloers op te zijn, zo'n accommodatie. Hè? Ook het gebouw en binnen, zo multifunctioneel, maar hier buiten, dat is prachtig. Hè? Mensen zijn ook super vriendelijk, wat ik zeker belangrijk vind. En vooral de duidelijkheid, ook een hele goede interesseur, want het is echt wel lekker eten. Bij De Pitte kan je meer dan vergaderen alleen. Wij bieden tal van activiteiten in één uniek domein, De Schorre.